Wel, hallo. Welkom hier. Schtrucklaunt, Manitoba. Dat is midden 8. Dat is vandaag zo gruwelijk schijn. Dat zal vandaag wat 15 graden warm worden. En ik dacht, so, we hadden je waar zo'n fan pick-up op de winter even te shoot weer te brokken bij Spanje Park. De heater schoof niet. Ik weet niet wieso niet, maar de ruiten wel niet toe. Maar ja, nu merken we ons den rijden. Ik wil zijn voor den kan safety in. Ik wil den proeven safety merken. Waar voor dit jaar. We hebben al een stuk 6, 7 jaar gebruikt hier. We ranchen Buena Vista en den haven zeer goed gedaan. En ja, de beim fangen aan geruimd te worden. Dat is einfach 4 jaar van de jaren morgen wil ik al van iets te planten. Vielleicht een beetje zippelen en dan dat even weer nachher. Maar ja, dat moet zijn wat we van de next 3 jaar kunnen aanrijden. Maar ja, door staat we worden steeds een beetje afwassen. Dat schaamt zich niet meer, als windjes dit zitten. Wenn er über Bern gestoßen und Fall gestoßen, aber ja, dort lag noch ein Model T, aber das ist ein Ford Ranger. Die hatte ich eine Kerbe und wir bieten nur an der Kerben ab. Wir hatten nur einen Schweinhack abgeritten und nu haben wir noch was halt über gehalten. Aber ja, dort, die deren klingen und alles, die sind actually sehr safe. Das sind, die kann hier so stitz bis auf Hand umjagen. Dann kommt das Steckel da ein bisschen auf Hand durch. En ja, dat die heeft nog maar niet 100.000 kilometer aan. Dat is, zoals ze dan zeggen, trokken del año. Ik weet niet wat van jaar het moet zijn, maar heeft een dan zeggen, schijn gedijnd. Nou ja, dan zijn we ons met Lothar. Wel, hallo, van de eerste midden 8. Welkom hier, Rancho Buena Vista, Schtrucklaunt, Manitoba. Van daar weer het about 15 graden warm. Wie vrede dan zei, ik heb van daar iets aan geplant en seppelen. En dat even wordt de nächste weg. Maar ik wil bloß sagen, zeer dankbaar voor de mensen wat ik hier loten. Ik kan zeggen, ik heb veel vrienden gemerkt durch deze video's. Dat reden ik zeer veel. Ik heb van Deutschland, van Paraguay, van Bolivia, Mexico, de States, ganz Canada. Zeer dankbaar. Ik heb gehoord van mensen van Paris, Texas, van Seminole heb ik veel gehoord, Minnesota, Oklahoma, Kansas en Labatea, Zacatecas, nu Carts en van vele andere steden. Ik kan het vielleicht niet allemaal denken houden, maar zeer dankbaar. En wat ik wil zeggen is, vorige week had ik een zeer fijn video gemerkt van wat ik de disc gemerkt. En dat heb ik op handy gelegd, maar dan als ik dat thuis wil op YouTube nog stellen, dan had ik dat ergens voor afgelast en nu gelegd me dat niet. Maar van jou wil ik wat ze naam schmauntfat merken, waar ik dat merk. Vele mensen leggen eetschakken en eetschakken brie en vele leggen de schmauntfat bij. En van daar waar ik zei, je dat weten waar ik de schmauntfat merken. Er zijn vele verschillende wegen. Maar van daar waar ik weten waar ik de schmauntfat merken. En moet zijn waar dat is. En ja, zijn we erstmal hier. Vielleicht hebben we een beetje dollar buiten eten merken maar tijd. Vlees rekenen, vlees bakken, kerken. En ik weet, ik heb een vriend in Paraguay, die schickt me deze week ook een schijnend video, Billa, wo hij dat Gies zou merken. En dat zag me zijn schijn smaken. So, ik wil aan, er zijn vele mensen door in de wereld, die verstaan vielleicht veel beter het eten te merken als ik. Maar ik wil je dan wijzen wat ik dan verstoe. En anyway, zeer dankbaar. Oké, van daar wanneer ik wel schmauntfat merken, dan ik heb hier een liter schmaunt. En ik heb door een doosje pilsje, mushrooms noemt zich dat. En ik heb door groven peper, crushed pepper. En dan heb ik hier bacon, dat noemt zich spaak. Dat wil ik dan fijn snijden, ik wil je dat wijzen. En dan heb ik hier 2 seppelen, ik leg nog een beetje seppelen erbij. En dan wil ik je wijzen voor het laat van ik dat is smaak abgeschnitten. Oké, nu hebben we den smaak abgeschnitten. Nu willen we den rijstbroden. En dan willen we de seppelen, waar we dat spaakjes gaan rijstje brood. Dan willen we de seppelen en de pilsje.
Ik weet eigenlijk gleich niet pilsje, die braucht je niet maken, aber ik leg dat, ik dat die bruinbrood met de simpelen taub. En dan doen we het allemaal in de schmaut en dan merken we schmauntfat. So, nu wil ik dat bruinbrood en dan wil ik weten wat we dan doen. Dankzij. Yes, en hier doen we dan dat spaak bruinbroden. Dat biedt een stootje. En wanneer je niet spaak hebt of wel, dan doe je, wanneer je ruikworst of schinkenvlees dan broden. Dan wanneer je met dat vlees is fertig zijn, dan dat vat wat door eerst, dat braucht je dan zum kunnen seppelen bruinbroden. En weer een pilsje gleich, pilsje maken, weer niet, braucht dat niet. Maar ja, ik wil je weten wat loopt, want die schmauntfat is eruit als dat een brennetje of eetschaken of even even ries. Schmeckt bloos, gruwelijk schijn. Ja, sehr lang schijn. En ik had 2 seppelen had ik abgeschnitten met fijn. Dat het met zo sehr fijn is. Dan had ik er een doosje pilsje gemaakt, mushrooms. Dat heb ik ook met de seppelen taub bruinbroden en dan dat ook al gemaakt, want die smaakt het. Maakt dat ruisje spaak, of waar je een worstjebrood of schinkenvlees, dan dat doormaken en dan, ja, dat smaakt zeer schijn. Hallo, ja, dat bacon dat vangt aan smaak te lopen. Dat krizzelt zo zeer, ja, dat wordt nu bouwrijk zijn en dan gaan we die seppelen ook nog schwin een beetje rijstbrood in die pilsje. Weer een pilsje gelegd. En daar waar we het eeuwige schmauntfat mee aan. Wel, dat spaak dat vangt aan smaak te lopen. Dat is nu meest krijg rijst. Ik wil het zeer fijn rijst gaan. En dan wil we dat hieruit nemen en dan wil we de seppelen en de pilsje fijn bruinbroden. Oké, nu hebben we dat spaak eruit genomen. Dat is fijn rijst. En dan hebben we het meeste vat eruit geschapt. En dan wat we dan doen we de seppelen en de pilsje doen. Kijk, dat hier wel fijn dat broden dat. En dan willen we dat fijn bruin broden. En dan willen we er alle top rieren. En dan gaan we schmauntfat maken. Ja, en dan doen we de seppelen en de pilsje. En weer niet mushrooms of pilsje gelegd, dan kan je die uitloden. Maar ja, dan doen we de seppelen zeer fijn bruin broden. En wanneer deze fijn bruin zijn, dan doen we de schmaut erbij eten en dat spaak. Oké, nu hebben we de pilsje en de seppelen zeer fijn bruin brood. En dan wat we dan doen is dan gaan we den schmaut te maken. Ik heb hier 1 liter. En dan doen we den spaak wat we hier hadden in de dok maken. Dat is dit. Wow, schrijven we den nog maken. En dan rieren we den daar. Dat is dit. En dan doen we wat we dan hebben, is dan hebben we hier nog een beetje groene peper, wat ik had geschroud. Doen we nog allebei een beetje peper maken, zo schiet het leggen. Ik leg een naadbeet. En dan, wat ik voor mij leg, ik leg het allemaal al een beetje uit. Dan hebben we hier wat we dan cayenne pepper, dat is een beetje een rode peperpulver. Dan doe ik door een klein beetje zo'n stop maken. Dat ga je er zijn, oh, door een beetje zo. Een beetje een kleine peperpulver maken. En dan doen we dat laten eenmaal durch broden. Dat eenmaal fijn opkijken dat en dan is dat eruit. En dan doe ik dat in gläser neer. Ik wil je dat wezen wat ik dat doe. En dan heb je schmauntfat. Ik wil je zeggen, dat schmauntfat dat smaakt bloos, gruwelijk sehr schijn. Met eetschaken of ries of met vrennetje, kieltje. Dus de dietje dat dan gaan, al dat schijnen. Maar ja, de is nu ruidet. Ik wil het in gläsertjes nemen, dan wil ik dat wezen, dan kan je dat aankijken. En dan
Ist ein Tiet von einem Jahr was Scheine zu merken mit Eetschackenkerken oder Wrennerke oder Kieltje. Bloß ein Glasje abwarmen und dann sei rein. Und hier habe ich das. Hier haben wir schmauntfat. Wir haben hier eigentlich früher bloß eher 2. Und dann habe ich 4 Liter schmauntfat, das mit so eingekehrt. Dann bleibt das gut. Wir dann das wenig bloß zu wenig in der Fridge nehmen. Wir haben einen E-Shop und einen extra E-Shop in der Garage. Und dann, ja, erst ein Tiet, wo ich rein Kieltje oder Eetschacken habe. Dann merkt ihr ein Glasje auf und warm ihr dann wieder ab. Und dann habe ich schmauntfat und Eetschacken, Kieltje oder Wrennerke oder so, ich gar nicht will. Dankeschön. Und ja, ich glaube, mir habt ihr gelegt. Jeder noch kein Speckbrot, weil ihr habt Wurstbrot oder ist was anderes Fleischbrot und dort fahrt Brocken zum Sippeln Brot und wieder Pilze gleich gut, wenn nicht, dann braucht ihr nicht. Aber ja, Pfeffer ein bisschen machen, ein bisschen Salz. Aber ja, das schmeckt bloß grüllig schön.